Goeiedag iedereen en welkom terug hier in Hulst. Hier even in beeld de dropzone van de Havenfort en dan ook aan Hulst busstation en meer bepaald ook Perkpolder. Het is ook een bijzonder aangename fietsstad. Je hebt ook meer mogelijkheden nu met de verbindingen. Hier ook mag je gewoon met de fiets door. Dat is ook allemaal veranderd. Aankomst hier aan de Hensestraat. Ja, je ziet hier ook wel duidelijk de populariteit van de fietsen. Hier aan de rechterkant bijvoorbeeld, aan de HEMA, hoeveel fietsen dat er staan. Dat is ook iets dat bijzonder gezellig is, dat zijn die terrasjes hier, die aansluiten op de straat en dan natuurlijk dan ook hier de entree van de grote markt. Het is momenteel in Hulst hier 11:10. Dus de gezellige ochtendbeelden, de terrasjes. Ja, en ook wel de traditie als je hier boodschap komt doen, dat je dan iets komt drinken. Hè. Het is ook even interessant hier de tarieven op de markt. Hier rode bieten is ook bijzonder goed voor de gezondheid. Hè? Is ook alles beschikbaar. Het is zeker ook interessant vanuit Sint-Niklaas te komen. Ik zeg op maandag, donderdag hier even langs de markt. Heb je ook de bekende standen hier van kaas en vis. Zo, ik ga even gaan kijken bij Dolf Schoot. Het is natuurlijk bijzonder warm weer.
mij ook. Oh, ik maak niet bij ons. Bedankt hè. En gewoon in. Is makkelijk. Goeiedag, hoeveel is dat voor 2 kilo dit hier? Ik ga 2 kilo meenemen meneer. Ja. De kop is eraf knippen. Ja, dat mag. Ik heb toevallig, ik ging s'avonds kijken, ik ga erin, maar dan kom je wel goed. En dan steeds niet goed. Ik kan er al niet bij doen. Nu verschillende sterk, toch? Dus ik even een stukje Zo, dat was even Dolfschoot. Ik heb wel mijn koelzak bij. Ja, want het is natuurlijk wel bijzonder warm met de fiets. Geen probleem. En dan hier ook nog ja, de andere standen. Heb je mediterraanse specialiteiten, dus ook meer bepaald de olijven. Hè. Zoals hier zit er veel olijven en keuze. Ja, dan die bakkerij hier, bijzonder populair. Ja, brood is dik is snap ik. Ik ga hier toch eens iets proeven. Even kijken, dat zijn die 12 bollen. Ja. Dat dat en een half kilo zijn? Ja. En is dat die met die 25%? Ja, kijk maar. Ja, nee, dat is prima. En dan wil ik ook nog 2 koolhydraten. Even kijken, dat zie je. Ja. En voor de eierkoeken hebben kan. Ja. Oké. Ja. Goedendag, wat kost zo'n koek mevrouw? Dit hier? Die met suiker en chocolade. Ja. Hoeveel kost dat? Even kijken. €1,80. Ik ga er 2 mee doen. Ja. Het is om mee te nemen, ja, dus inpakken graag. Dat is alles mevrouw, ja. €3,60. Alsjeblieft. Hij zit erin, maar wel in zijn kop. Kijk, en even. Ja, dank u wel. Zo, dit nog even om te proeven. We bakken ook veel thuis, hè? Maar bon, toch wel voor de smaak en zo. Niets te zien. Dus daar heb je dus ook verschillende vleeswaren en combinaties. Kip, je ziet hier ook wel kip aan het spit, dus interessant. Goedendag meneer. Zo, de Action kwam terug op de fiets bevestigd. Hier wat gezellige beelden. En ook die decoratie hier in de Hensestraat trekt enorm aan. Hè.
ik neem even een andere route voor de Exit Huis, dus ik ga een stuk terug en dan terug mijn aansluiting via de Bierkaai. Ik zie ook hier is er een broodjeszaak. Een broodjesbar meer bepaald. Kijken. Dat is ook wel interessant. Hè? Ik zag voor een middaglunch hier. Ja, voor de bioscoop kan je alle films terugvinden via hun website van de Koning van Engeland. Kan je ook je reservatie op voorhand plannen online. Hier ook een gezellige terrasruimte, hier ook vlak aan het water. Zo, exit via de dubbele poort.
En aankomst Hulst busstation. Dus via Sint-Niklaas, lijn 21 tot de Klinge en dan via Hoppin. De Flixbus tussen de Klinge en hier het busstation ook voor de retour. Dus wel een mogelijkheid om Hulst dan met het openbaar vervoer te bezoeken. Of meer bepaald vanuit Sint-Niklaas met de deelfiets van Donker Republiek. Of van de grenszone kan ook. Hè. Ik zeg, met de dropzone heb je bijzondere voordelen. Je kan gewoon de fiets achterlaten en ook terug vertrekken wanneer je wilt. Ik heb ook al verschillende fietsen hier nu gezien van buiten Hulst. Dus de route wordt gebruikt. Ik zeg, vooral van het grenspunt vertrekken de fietsen snel. Dat is ook wel gemakkelijk. Je kan vertrekken wanneer je wilt. Ook van hier opnieuw uit Hulst naar België zonder problemen. Ja, de buitenkant hier van Hulst is ook wel mooi en rustig hier, deze zones. Je rijdt meestal enkel voor de exit, maar bon, je kan hier nog gerust links en rechts binnenrijden. Dan heb je ook een pracht van een rustige zone.